Eelco Ehrenberg, Black Friday. En er is toch belangwekkend bestuurlijk nieuws. Vertel. Vandaag is bekend geworden dat ik kandidaat wethouder ben voor D66 Utrecht. Ontzettend trots op en tegelijkertijd ook wel echt jammer om Enschede te moeten verlaten. Het is een beetje een dubbel gevoel. Mag ik dat zo interpreteren? Ja, dit soort momenten zijn altijd dubbel, want Enschede is een fantastische stad. Ik heb veel, zo niet alles, aan Enschede te danken. Ja, en tegelijkertijd, als zo'n kans als Utrecht voorbij komt, waar ook heel veel moet gebeuren, dat trekt ook weer enorm. Maar dubbel is het vandaag wel. Ja. Hoe is dat precies in zijn werk gegaan, deze vacature? Ja, er gaat een collega in Utrecht weg, dan komt er een vacature. En bij D66 is het zo dat gewoon een open procedure is. Iedereen mag solliciteren op die vacatures. Je wordt er wel door een aantal mensen op gewezen, maar dan moet je gewoon je brief schrijven, moet je gesprekken voeren. En aan het eind van die procedure krijg je heel laat een telefoontje en zeggen ze, je bent het. Wat is dan de overweging om Enschede, een stad die u toch na aan het hart ligt, we hebben het daar vaak over, te verlaten voor een stad die twee keer zo groot is? Ja, ik denk dat er in Utrecht een enorme klus ligt. Wat dat betreft trekt Utrecht echt. Daar moet veel gebeuren, maar het is ook een stad waarin er veel kan gebeuren. En dat trekt dan opeens heel erg aan. En dan gaan we er maar voor. Wat gaat u precies doen inhoudelijk? Ik mag verder gaan met de jeugdzorg. En dan blijf ik ook zeker in mijn achterhoofd de hele tijd denken. En het ook het beste voor Enschede. Maar ik mag het verbreden met publieke gezondheid. Dus ook de preventieve vorm van zorg. En ik mag aan de slag met het stationsgebied. Nou, iedereen die Hoog-Catharijnen van vroeger kent, dat was Griebus. Dat is nu een van de mooiste plekken van Nederland. Bruist enorm. Maar het moet nog verder doorontwikkeld worden. Ja, dat is een hele mooie klus. Weg uit Enschede. We staan hier op het Van Heekplein. Op die Black Friday, zeg maar. Wat voor een stad laat u achter? Nou, een stad waar het goed mee gaat, zeker veel beter dan voor de economische crisis. Dat komt gelukkig ook doordat het gewoon goed gaat met de economie. Maar ook een stad waarin er nog steeds te weinig mensen profiteren van die economische groei. Dus er zijn ook nog wel grote uitdagingen. Maar gelukkig zitten er nog vier hele goede collega's van mij die dat volgens mij heel goed gaan aanpakken. Kunt u een aantal zaken noemen die u de afgelopen jaren, wethouder vanaf 2014, bij de kop heeft gehad? En u zegt van nou, daar kijk ik toch met enige voldoening op terug. Ja, ik vind complimentjes altijd ingewikkeld. Zelfs als ik ze aan mezelf moet geven. Maar misschien de binnenstad. Toen ik 5,5 jaar geleden begon, was dat een portefeuille die niet geliefd was. En bovendien ging het ook niet zo goed met onze binnenstad. Daar hebben we voor gekozen om daarin te investeren. Tegen de trend in. Nou ja, en kijk om je heen. Het bruist. Zal ik in sportieve opzicht een voorzetje doen? FC Twente. Ik sprak heel kort even eerder vandaag de burgemeester over het vertrek van een van zijn wethouders. En die zei met enige nadruk, zonder Eelco Ehrenberg was FC Twente er vermoedelijk niet meer geweest. Dat is een hoofdpijndossier geweest waar u zich veelvuldig mee hebt bezig gehouden. Heeft hij daarin gelijk? Nou, dat oordeel laat ik maar even aan hem. Het is mooi dat hij dat zegt. Vind ik ook heel fijn. Vind ik lief. Het was een ingewikkeld dossier. Het is een ingewikkeld dossier. Ook een dossier met echt voor- en tegenstanders in de stad. En ik heb oprecht geprobeerd daar het beste voor te doen. Zodat we en een zo laag mogelijke prijs betalen als gemeente. Ook al is er nog steeds heel veel geld. En tegelijkertijd die club vooruit kan. Dus ik heb mijn best gedaan. En ik hoop met een goed resultaat voor een ieder. Gewetensvraag, FC Utrecht, FC Twente? Ja, die is ergens in februari geloof ik. Hè? Ja, ik vul de toto nog maar even niet in. Nee, maar waar klopt het hart dan voor? Nou, ik ben toch wel echt de afgelopen jaren verknocht geraakt aan Twente. Maar zo het op een gelijk spelletje houden, dat is voorlopig nog wel even veilig. Dat is wel heel erg veilig. Hoe gaat het verder? U bent nog niet weg, hè? Maar er moeten nog wat formele stappen doorlopen worden. Ja, zeker. Want ik ben nog maar kandidaat. En uiteindelijk gaat gewoon de gemeenteraad van Utrecht daarover. En die gaan daar 19 december over besluiten. En dat betekent dat ik hier gewoon tot 18 december alles doe wat er van mij gevraagd wordt. Veel succes. Dankjewel.